sol. No está por nada componer mi día a sostener radio fiel. Voz de boneiro, pa grande e chiquito, e rádio que sempre tá bom. Oyente Rantur, boa tarde. Paturas nan kuta seguinos na Bonaire, Corsou, Aruba e Holanda e rond mundo via 94.7 Voz de Bonaire, internet live ou YouTube. Nossa clapa apresentava o programa deporte favorito Mi 94.7. Amita Erika Mercera e traz de control meeting. Feliciano em português. Nós chamava feliz merdia. Para esnanco a come cava bom provecho. E para esnanco também come bom apetite. Rapidamente nós dar sali com informação local. A noite nós temos estadio na praia, Young Boys contra Atlético Flamengo. A estadio lota yen mirando com mucha joven de Young Boys está debutar hunga ave contra de Atlético Flamengo. Max Botei. Nós sigue com informação local. Nós temos informação que nós mestres sigue passa de bolas. Nós sigue com informação de dia 21 e também é uma para amanhã que eu esqueço 26. Já sabe, estava em encontro de bolas de Bonaire Stars. Sister and Sister a unga contra Reggae Girls. Reggae Girls a gana 10-5. Bocuenta a unga contra Flamengo Cup. Camina com Bocuenta a gana Flamengo Cup 10-8. Crazy Boys a unga contra The Games Cup. Camina Crazy Boys a gana 10-6 de The Game Cups. The Games Cup a unga contra Bocuenta. Camina Bocuenta a gana The Games Cup 10-5-2. Vamos passar preto a uma contra Huru Harara. Camina vamos passar preto a gana 8-6 de Huru Harara. Jus Lage Bay a uma contra Energizer. Camina Energizer a gana com score de 3-6 de Jus Lage Bay. Golfench Cap a uma contra Destroyer. Camina com Golfench Cap a gana com score de 12-5. The Games Fem a uma contra Unbreakable Girls. Camina The Game Fem a gana 9-4 de Unbreakable Girls. Los Gavianes a uma contra Unbreakable Cap. Camina com Unbreakable Cap a gana 12-6 de Los Gavianes. Fire Chicks a uma contra Girls Got Swag. Camina com Fire Check a gana 11-8 de Girl Got Swag. Torres Cap a uma contra Bonaire Stars Cap. Camina com Torres Cap a gana com score de 10-9. Tayway Air a uma contra Happy Boys. Camina Happy Boys a gana com score de 9-6. Sailing Power Cap
a unga contra Deadshot. Camina com Deadshot a gana 2 pachetes de Sailing Power Cap. Também nós temos The Indians, que unga contra Torek Girls. Camina com The Indians a gana com score de 10-9 de Torek Girls. Deadshot a unga contra Curafam. Camina com Deadshot a gana com score de 15-1 de Curafam. The Angels a unga contra Flamingo Cap. Camina The Angels a gana 4-3 de Flamingo Cap. Nós está seguindo e está invitar o pueblo de Bonaire para assistir amanhã com Deus que na juega de bolas. Amanhã, 26 de agosto, nós temos Destroyer contra Torek Cap, Sailing Power Fam contra Bonaire Stars Fam, Energize contra Los Gavianes, Flamingo Cap contra Deadshot, Unbreakable Cap contra Tayway Air, Crazy Boys contra Sailing Power Cap, Bonaire Stars Cap contra Happy Boys, Rasta Girls contra The Games Fam, Goldfinch contra Sister and Sister, Fireball contra Goldfinch Cap, Sailing Power Cap contra Bocuenta, Curafem contra Bampa Sapret, Bocuenta contra The Angels, Rega Girls contra Unbreakable Girls, Hurururu Harara contra Crazy Boys, Los Gavianes contra Jus Lagebay. Tour eweganam aqui tem mayanco joske chawebs assim na tapa estanco gusta bolas botawaru invita para assistir mayang na Goldfinch para unga felt Goldfinch para trás de La Sorrisa Ballpark para por mira encontro aqui. Nossa sigue com ave com essa eleição de Bonaire diz aqui lo vai junga contra de Aruba. Nós desejamos seleção UG5 por classe de éxito allá na República Dominicana. Nós está seguindo. Pano está regressar à Holanda 9 de setembro. Pano estava um massagista aqui na Bonaire e passa vários equipos. Dia 9 de setembro, Pano está abandonar Bonaire e está regressar à Holanda cerca de sua família. Aí na Holanda, Bano lo vai gozar de sua pensão merecidamente. Pero Bano não está dúvida de que da corda é deportista de Bonaire, especialmente o deporte de futebol. E manda agradecimento na tua deportista que assade a se uso de seu serviço. E também foi Bonaire, hope contento. E passou o tempo de vai sossegar e curva a chega. Pero é bem Bonaire com vacância e lo keep in touch. Danke Bano, para tudo o que vou por assim, para tu nos jovens deportista. Também nós temos aí na nossa irmã Isla Corsou, com volta regular de futebol, Federação Bonaire, Federação. Também nós temos aqui na Bonaire mês informação local com volta regular de futebol, FFB, tem sua recta final, tá assim uma chamada na tour, pessoa que está assistindo ao estádio, não queda sem vai estádio AVE para mirar o equipo de Atlético Flamingo vencer AVE do Young Boys. Na nossa irmã Isla Corsão, nós temos a noite 8 horas SDK Deportivo Santa Rosa lo topa New Song. É campeonato local de futebol FFK, válido para a 2021 de divisão que está seguindo a AWE. Juega essa que está programada para mirar ação, iniciando de 8 horas da noite e logo arriba terreno do estádio Ergilio Hato na Brivenhat. Santa Rosa e New Song lo enfrentam outro. E dois equipos aqui, mas com cultura outro a uma 10 juega acaba e lo inicia a série de 11 juega. Já no último
Después que juega nan comestera mira acción ya luna último a quedar pospone. Deportivo Santa Rosa tana 16 puestos con 2 puntos, mientras que Newsom tana de 2 puestos con 21 puntos. Allá del softball nos tiene que AA a Buena Vista. Swax Girls Sports vence the Fighting Team. Ya razón 25 de agosto de 2021 es fecha para continuación del campeonato local de softball femenino para el año 2021. Aunque otro, un juego programado para mirar acción. Lo va a estar partido válido para la categoría AA. Un equipo de Swax Girls Sports y The Fighting Team lo enfrentando otro. Es aquí. Está un encuentro que lo mira acción riba terreno de Buena Vista Ballpark, iniciando mitad de 8. Nos tiene también a nuestra hermana Isla Corsao, cuya Kirigori que no hits no run, Pasuax gana Pichingolo 17-0. Es competencia de softball clase A, para lo que está campeonato 2021, organizada para la Federación de Softball local, también a continuar con algún partido. Después de la publicación del resultado de AA ayer, había compartir SNAN de clase A. Nos tiene también con Gideal Vicento, con 2 goles para selección masculino, vuelve a ganar la República Dominicana. Es selección de U24, tanto futbolista no femenino como también es no masculino, estaba de acción un día más. Ambos equipos han debutado en la República Dominicana, actualmente compitiendo en el torneo organizado por Caribbean Football Union, que es el torneo de CFU 2021. Girls and Boys U24 Challenge Series han ganado 3 juegos de evento ayer. Camina con Nantabata de acción riba 3 fechas consecutivas, iniciando ya domingo último. El equipo femenino ha sufrido 3 derrotas ayer. En el momento que ha caído vencí, con score de 3-2 en mano de equipo similar de US Virgin Islands. Es aquí después que ya Deporte ha publicado que nuestro equipo femenino ha perdido 2-0 contra Turks and Caicos ya domingo y ha sufrido goleada de 6-0 en la mano de Aruba. Durante el juego de ayer, estaba Sirajmay, Martes, Nocento y Taimá, Maximiliana, quien asori para el 2 goles de Corsao. Para el equipo masculino, sin embargo, sí ha logrado triunfo ayer. Es aquí después que ya luna último también ha ganado ocasión ahí, estaba de juega contra el equipo de CAS, República Dominicana. Onda Corsao ha salido del deporte grande con triunfo con score de 3-1. Luigi Inencia y Stefan Hato estaba de esnanco a anotar ya luna último. Ya domingo de juega arriba a fecha de apertura, Corsao ha caído 3-0 contra Haití. Finalmente estaba ayer con nuestro equipo masculino a enfrentar y a ganar de Grenada con score de 2-0. Gidil Vicento a score en ambas ocasiones ayer. Nos lo tiene un día de sosiego para así mirar acción mañana ya webs día 26 de agosto, a Trobe. Es aquí en el momento para mitad de 6 de la tarde, Corsao enfrentar a selección de St. Kitts y Nevis. Cubista arriba al torneo ABCS de fútbol, ese man aquí lo publica lista de jugadores convocados. Técnico Bernabela y Caldera, quien lo dirige a selección de Corsao. La intención para técnico Kenneth Bob, Bernabela y Henry Caldera entregan la lista de jugadores convocados para la selección de fútbol de Corsao ese man aquí. Así seguidamente dirigiendo el empleado en la oficina de FFK,
por poner el diferente equipo en la altura de convocación de los miembros. Un que otro cubista arriba el torneo ABCS de fútbol que lo toma lugar durante el promes fin de semana de luna de octubre venidero. La selección de Corsolo va a contar con el futbolista local que está activo de los campeonatos locales. Así nos defendemos bandera. Dentro del torneo Colonga na Corsol, el equipo nacional for de Aruba, Bonaire y Surinam también lo va a estar presente. Antisocial a cometer destrucción y abajo algún cos. Allá en nuestra hermana Isla Corsol. Complejo deportivo de festa a recibir visita. Estaba ayer durante hora de mediodía. Es ligado al equipo a llegar al complejo deportivo de equipo de festa del barrio Santa María, donde había una nota que a recibir visita. Aunque otro cultura probabilidad de hora de noche de la luna para llegar mainta, donde aquí va diferente candal para baile de diferente parte y área del edificio del complejo. Es aquí donde a cometer destrucción, busca probar y también logra con alguna pertenencia de equipo. Manera entre otros 2 pompos, diferentes balas y también un jug. Así denuncia de caso. Una autoridad no lo hace en investigación de caso lamentable aquí. Una está perjudicar una organización que para colmo no tiene sponsor y lucha para perjudicar nos muchanan y jovenan que está practica el deporte rey fútbol. Tour camina del mundo, nanta haciendo hobby cosas robes para perjudicar nos jóvenes. Nos pasa para nos información internacional. Jonathan Scope de 4-0 y promedio de 2.82. El equipo de Detroit Tigers ayer logra una victoria con score de 4-0 arriba el equipo de Cardenales de San Luis. Ahora con han score 2 carreras de cabeza de 2 y 2 más de cabeza de 3 para totalizar único 4 carreras de partido. Jonathan Scope un día más abate de 2 y una na segunda base y él abate de 4-0. Jonathan Scope aborta en 483 turnos, del cual él ha conectado 136 hits, pompa un promedio de 2.82. Él ha un gadén 122 juegos para el equipo de Detroit, del cual él ha anotado 66 carreras y empujado 69. Scope ha recibido 29 bases por bola y 107 ponches, mientras que él ha conectado 22 dobletes, un triple y 18 home run. Jonathan Scope está siguiendo moviendo. No estaba latino Jonathan Scope, hopi via cerca nos muchanan de Little League para sianan y mostran instruccionan y triquinan kunan para así de juega de baseball. Nos está espera pronto que Jonathan Scope junto con otro nan que siempre sabe para ayudarnos mucho nan de Little League aquí en Bonaire kunan por bole binduna un entrenamiento nan. Tide Gregorius de 4-2 con un anotado. Filadelfia, el equipo de Filadelfia, Phillips ha perdido con score de 3-1 ayer contra el equipo de Tampa Bay Rays de un partido aquí. Didi Gregorius abate de 5 y un gadén shortstop, mientras que una bate Didi abate de 4-2 con un carrera anotada. Tampa Bay apica para adelante 1-0 de cabeza de 4 y de bomb de mesma entrada, Phillips logra empatar el juego na 1-1. Den cabeza de 8 innings, Tampa Bay score 2 carreras que había resultado después de estar victorioso. Con 2 hits de ayer de 4 turnos, de ahora tiene promedio de 2-5, cuarta producto de 57 hits, 265 turnos,
Tidi Amira acción den 73 partidos y tiene 26 carreras anotadas y 37 carreras empujadas. Tidi a conectar un doblete, 2 triples y 10 home run. Mientras él ha recibido 5 bases por bola y 52 ponches. Rápidamente nos está siguiendo internacional con nos información que nos ha recibido de un juego de Oceano a 5-2. Yankees ha logrado su 11 victoria de forma consecutiva. Allá en Atlanta, New York Yankees ha scorado un carrera de 2 innings, uno más de 4, 2 de 5 y uno más de 7, para totalizar 5 carreras y así mesora logran de 11 victoria. De forma consecutiva, ganando Atlanta 5-4. Tembom de 9, Atlanta está logrando así y juega 5-4 y con base para Freeman con conteo de 3-2 y pitcher Wanda Peralta con adelante al lugar de Chapman está usando 9 lanzamientos para finalmente dominar Freeman con un fly para right. Y juega aquí contra Bravos de Atlanta, Oshino Albiz, abajo de 5-2, un carrera anotada y él ha recibido un ponche como primer bate, segunda base. Con esa cifra aquí ahora, Ozzy tiene promedio pues de 2.57, pues su promedio ha subido con un punto y ahora tiene 127 hits de 494 turnos. El unga de 123 juega y conecta 32 doblete, 6 triple y 22 home run. Oshino ha anotado teco ahora 79 carreras, empuja 84 carreras. Él ha recibido 42 bases por bola y un ponche. Zach Britton está subido DL de New York Yankees para 10 días. New York Yankees amanda el pitcher rivalista Zach Britton, rivalista de un gadonan leccionado para 10 días para motivo de un dolor en su elbow links. Jan Smith Soroka de Braves lo mester vuelve a operar. El as pitcher de Atlanta, Mike Soroka, ha pasado en diferentes acciones de rehabilitación para último 9 lunas después de fracturar su ankle revés. El as pitcher de Atlanta Braves, Mike Soroka, ayer durante el encuentro estaba de visita cerca el comentarista de planta de televisión cuarta Bailey Sports South, cuarta transmitir turvega de equipo de Atlanta Braves. El as pitcher de Braves ha dado de conocer que él vuelve a fracturar su ankle revés y la chance está grande que el vuelve a operar. Pero es seguro que lo recuperar y verá fuerte de esa aquí. Según el ex pitcher de Atlanta Braves, Mike Soroka, ha declarado que ha participado como un novato en el juego de estrella en el año 2019. El ex pitcher de Atlanta Braves no ha mirado acción por la temporada pasada después de hacer una operación en su ankle revés. Mike Soroka tiene apenas 24 años de edad y estaba planeado para ser un líder de una rotación joven de Atlanta Braves después de su primera temporada completa tirando de la Liga Grande con récords de 3-4, 2.68 efectividad. De la misma temporada, Mike Soroka ha finalizado en 2 lugares novato de año y en 6 lugares para el premio de Cy Young. Shadir Molina, un año más con St. Louis Cardinals. El catcher estelar del equipo de St. Louis Cardinals, Shadir Molina, ha llegado a un acuerdo para un año más con el equipo cual él ha debutado con él en MLB en el año 2004. Shadir Molina
Lo unga su 19 temporada y probablemente es un último con el equipo de St. Louis Cardinals después de llegar a un acuerdo para un año $10 millones, según el equipo ha anunciado oficialmente ayer. No está contento que Yadier Molina longa un año más y chance grande que él termina su carrera con nosotros. Según el presidente del equipo St. Louis Cardinals, John Mozeliak, ha declarado en comunicado. Yadier Molina teco ave aunga 2019 vega para el equipo y actualmente está de 3 lugares de un gadonan que aunga más tanto vega como un jugador de St. Louis Cardinals. Y otros 2 jugadoran que tienen más vega unga que el catcher estelar está 2 miembros del Salón de Fama. Stan Musial, 3026 y Lou Brock, 2289. Está muy contento de poder quedar un año más aquí, según Yadier Molina ha declarado en el Coran St. Louis Post-Dispatch promedio el encuentro de ayer contra el equipo Detroit Tigers. Fernando Alonso tabira grande, pero que tu vai eta ligue. Allá en Holanda, el conductor holandés de Fórmula 1 del equipo Red Bull Racing, Max Verstappen, ha sostenido una entrevista inclusive con la plataforma Das domina High Tension. En entrevista aquí, conductor holandés está papia arriba su estilo de conducir arriba pista y de cual él expresa además su admiración para el conductor español. Fernando Alonso está mirando grande, pero que tu vai está rápido, te gusta el estilo de Fernando. Verstappen, de 23 años de edad, ha expresado que más allá de una persona rápida y tranquila, siempre es que lo mejor y siempre es que gana. Está de una tour que tiene riba pista y siempre lo hace lo máximo para otro no. Logra pasar lo cual según a él ha pasado adentro. Pero al final siempre está larga espacio mitad justo. Así el joven conductor ha declarado. Relacionado con el accidente que ha tomado lugar en Sylvester Stone, el conductor ha recordado lo que él ha sentido al momento de recibir el impacto de 51 G del Gran Premio de Gran Bretaña. Durante algún día después del impacto, su músculo no está funcionando de manera pero después es aquí también mejora poco a poco. El Gran Premio de Holanda está tomando lugar día 5 de septiembre. Próximo, arriba el circuito en Zandvoort y para Max es aquí una carrera muy especial. Hopi acaba no a organizar un Gran Premio de Fórmula 1 en Holanda. Esta espera que el tribunal lo está completamente horario, así él ha concluido. Ex dirigente de fútbol salvadoreño ha declarado su mes culpable. El ex presidente de Federación Salvadoreño de Fútbol, Fast Food, Reinaldo Vázquez, vinculado del caso de FIFA Gate, recientemente ha declarado su mes culpable. Allá en Tokio, el Juegos Paralímpicos de Tokio 2020 ha quedado inaugurado. El tema nos tiene a la edición 16 de Juegos Paralímpicos que está tomando lugar en Tokio, el día 5 de septiembre próximo, ha quedado oficialmente inaugurado ayer. Allá en Holanda, nos tiene PSV no logra alcanzar Champions League. Armando Obispo aunga durante último 20 minutos. Terreno de Philips Stage Stadium en Holanda, el equipo de PSV, jugador na casa, estaba sede ayer para el juego de regreso
tem a série contra o equipo de Benfica de Portugal. Aqui se trata de a série classificatória para a Champions League, onde a semana passada Benfica ganhou. Na casa, a gana PSV 2-1. Não logra o empate sem anotação e assim a equipe de PSV queda cortico de não intento. Defensor Armando Obispo a iniciar Vega na banca como suplente e adrenta na de 70 minutos e assim é jogador durante os últimos 20 minutos onde o PSV a pone basta pressão, pero si logra llegar a gol. Por aponenan vai prolongação e busca o triunfo e classificação. Trata de jogador quente, exclusivo, que da selecta como parte da linha defensiva do equipo ideal. Formava o futebolista que mais a destacar em Eredivisie durante o fim de semana que está atrás de Lomba. Leroy Fer a join Alan Aspor para 2 temporadas. Tem de Eredivisie na Holanda para Super League na Turquia. É futebolista de mundialista com seleção oranha, Leroy Fer, de 31 anos de idade, foi ayer oficialmente está com a equipe de Alan Yaspor, que está parte da competência de futebol na Turquia. Um que outro depois, ultimamente, estava em futebol na Holanda, com Feyenoord. E há assim cambio livre de transferência. Leroy Fer afirma convênio para 2 temporadas com seu equipo novo, com opção também para possível de 3 anos de convênio. A equipe de Alanyaspor a terminar campeonato Super League na Turquia, temporada passada na 17 puesto e não a alcançar para competir em competência europeia. O câmbio aqui virá também de 2 ocasiões que o Fer abandonou Feyenoord. Primeira ocasião estava 10 anos passados, no momento que ela join FC Twente, para seguidamente também mirar a ação para, entre outros, Norwich City, Queen's Park, Regents e Swansea City. Ela regresa finalmente de The Cape na ano 2019, onde ela larga 2 anos e agora estamos para Turca. Partido, acuerdo para 2 temporadas más, luchar el Geertruida, lo queda Feyenoord. Turcosta indica que el joven futbolista, el defensor, quien por jugar como central y también lateral, luchar Geertruida, lo queda con Feyenoord. Un acuerdo de 2024. Jeremy Antonis afirma contrato novo com PSV. Joven atacante da Seleção Nacional de Futebol de Curaçao e da Organização de Futebol na Holanda, PSV, Jeremy Antonis, a alargar sua estadia na Eindhoven, firmando contrato novo com PSV. Essa aqui está turnos informação que nós estava tendo. A ver, temos información deportivo Pavo, ha quedado algún para atrás, pero mañana no está siguiendo. Tanque na Unitur que por escucha, para juega de AVE contra de Flamengo contra de Young Boys, no está así entrega de galinha na Max, que te llama todo momento na rádio do Nascor. Max, vou passar já sabe agora, tomamos galinha na carniceria Latino. E Erika Mercera, junto com Feliciano Piloto, está desejando feliz primeiro dia e até amanhã com Deus o poder.
Carniceria Latino, pe carne mais dulce, mais saboroso do mundo, te carne que botar comprar na Carniceria Latino. Tu já sabe, não tem galinha com a reps não juicy, livre de fat, livre de hormona. Passa a busca turbo costa na Carniceria Latino. Reque não tá bom surtir bala na Carniceria Latino. New World Supermarket, fica long chung chang zeng, chinesing zeng, anterior para riba, anterior para baudien stash de montanha, tu tá com você long, passou long tá vende bom barata, long tá vende bom essa câmara, tá vende porta e ventana alumínio, e tá vende teicos também, e no lugar com long, tá vende tur medida de tire, passa que long, e lo que dá contento. Long tá guardado na caminho de Bailagum, long chung chang zeng, e chinesing zeng. Ackerman Auto Supplies, com a Hyundai Mitsubishi também forte, me recomendavo passa o modelo novo que acabia que de Hyundai Mitsubishi também forte. No lugar que Ford Raptor também tinha caia dominar e no papel mesmo de Ford Ranger. Ron Boneiro passa, bota mire net pick-up aqui Ranger. E Mitsubishi Eclipse tá de auto mais elegante, ora passa de carteira de Boneiro, no papel mesmo de Santa Fe, de Hyundai para boca da café, e Grand i10 e Elantra, mas mais bem modelo mesmo tem o Pinete modelo, e Tucson novo riba mercado, tudo isso aqui de onda de Ackerman Auto Supplies. J.C. Herrera, com seu Amstel, com seu Heineken, com seu Vitamal, com seu Malta Amstel, com seu Agua San Pellegrino, com seu Juice Everfresh, com seu Ponche Bonaire, com seu Zeta de Oro, tudo isso aqui não tá de J.C. Herrera. No lugar de Amstel Bright e também Climax. E no lugar também com J.C. Herrera te oferecendo também Zulia. J.C. Herrera na caminho da Amsterdam. Napa Autopar, surpresa para o Autospa, plug platina com dança, beira em Puntias, Napa tá que da Napa. Ora, vou ter peça para auto, tá na Napa, vamos ser oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tudo isso aqui na botanha na Napa Autopars. Não olvidar que o Napa Autopars tem tire também na stock, não tem bateria, não traz slang hidráulico e não tá representante de tremendo seta que é uma Valvoline. Não na botanha, na Napa Autoparts. Weima Boneiro, que você Valspar, e faz que ia pegar, vamos começar, Valspar, meu irmão. Ora, você faz o casa, você faz o cantor, você faz o negócio, você faz o apartamento, mira aqui, Valspar, me recomendava fazer aqui atrás, especialmente para o clima que nós temos aqui na Boneiro. Não tem todo tipo de quache, não tem roll quache, não tem block quache, não tem quache 1 dime e meio, 2 e meio, 3, 4, e não tem também todo tipo, por exemplo, de baits, não tem marine paint, e também, Weima te ofereceu também, generator marca Furman, não está traiável também, Good Luck, que está situado em edifício de Weima Boneiro. Solo para Oswald de Weima. Special Security Services, seguridade de bocas, seguridade de serviço, vamos falar que demanda de quem cuta. Mas recomendado Special Security Services, mas claro, Special Security Services, e não olvidar que não tem um controle da câmera também, que não está inspecionar tudo e câmera, que tem diferentes partes Boneiro instalar. Perfeita Special Security Services, que o banheiro dessa cabeça, nada vai roubar. Loteria Spavo Real, caminha sempre vai botar ganador. Loteria Spavo Real, Romão. Botim pensar por suerte TV, Machadia Cruz tá bom, mas é recomendável Loteria Spavo Real. Você sabe agora aqui na praia, vou swipe também, na EUF cantor de Loteria Spavo Real. 10 cantores número Ron Boneiro, e com a mesma amabilidade, que mesmo smack, que mesmo amor da na Loteria Spavo Real. Suerte para ver, na nome de Loteria Spavo Real. E vamos achar rincón, para botar tranquilo, vamos achar rincón, gasolina, gasoil, bote gás chiquito, tudo isso aqui na Pump Station Rincón. Não olvidar também quando dizer tá motor, tanto de gasolina como de gasoil. Pump Station Rincón, para botar super tranquilo, na Pump Station Rincón, bom acertar. Fábrica de Bloque Valentina, bloque para bloque, tudo bloque entre bloque. Bloque 4, bloque 6, bloque 8, nós estamos para pedir Fábrica de Bloque Valentina. Cabecinha para pilar, banco e betão, mesa e betão, balustrada, tudo isso aqui de Fábrica de Bloque Valentina. Tem Clementina, tem Martina, Paulina, pero cuidado para bombrua perder placa, passou é funko tá bem de bloque, te funko é B, Valentina, é B de bloque. Punta Blanco Chicken Farm, é uma mais tierna, mais doce do mundo, então que botar a compra na Punta Blanco Chicken Farm. Muita escola na mela casa, com o web na niwing, tá
Dushi. Pero más claro así, están de Punta Blanco, Chicken Farm. Buscan dentro de una tienda, dentro de un supermercado, aquí na Bonaire. Más claro, no olvidar que la tierra para mata también de Punta Blanco, Chicken Farm. Cuitear para tour heavy equipment, na cuitear vamos a estar. Vamos a un loader, vamos a un bobcat, vamos a excavator, vamos a dump truck. Tudo isso aqui, cuitear. Dan de porta e ventana alumínio também. Estoque de mais grande na Bonaire aqui, dan de porta e ventana alumínio. Tá na cuitear, vamos acertar. Cuitear, Romano, na Wardabo, claro, na Caia Corona pegar com Tung Fang Store. E Tung Fang Store, vamos a algo para o bistinete, eu te recomendava Tung Fang Store. Vamos ter perfume, Tung Fang Store. Vamos ter coisa para ser casa bonita, Tung Fang Store, mas claro. Não olvidar que Tung Fang Store tem panha também. Não tem jeans, não tem blusa, não tem também turcos cubo, tá pensa de tremendo negócio que você tem, botar aí na Tung Fang Store. Não tem machine de coisa, masha o picos, mas não tem na Tung Fang Store. Você que lisa bom me certa. Oficina número nostreia, Ingrid Ruth, vamos a oficina número nostreia, mas claro, nostreia. Agora vou chegar a Bonaire, bom porque assim dá a furba, suerte de oficina número nostreia. Vamos a, não tem 10 cantores número Ron Bonaire, não tem na rua cantor situado na playa, tudo isso aqui nostreia, irmão. Vou chegar no número, compra o número na nostreia, mas claro, não tá guardado. Flamingo partirente, mas tu mesa para mesa tem chefe desta yoba está grel, tu coisa para fiesta, Flamingo partirente, vai casa 2 via cosa mai bom, di mesa casa trove, Flamingo party rental, divorcio dalla dembo, che invita in ambito ma noti divorzio, Flamingo party rentals, botin yuta sia primera Santa Comunión, Flamingo party rental, Abba mira Sara, Ama mira Abraham, fiestatin, Flamingo party rental, Flamingo party rentals, Tawardabo na calle AA Emerenciana, number 36, cria bom, patur comida para bestia, cachorro, puxi, cabai, cabrito, carne, vaca, toro, e também tem comida também para cães, pato, pauistur, na cria bom. Não olvidando que da caminho de Bahia Tubaco, e cria bom tem opi comida para bestia, que cabia na cria bom. E também Constant BV, nossa amiguita Liseta Saragossa, um do Patum Saragossa, vamos ter WC bom, WC com taca sopa e água, me tá recomendado o WC não, com nanta bem na Constant BV. Esse é um sistema que está aerovacuum, ou você fluxa assim, e tá, ele chucha vai com nem tem que água tá baixa, e esse tá põe que tá menos água. Não olvidar que não tem também é veneno que tá mata tour on croy também. Constant BV que no telefone 780 005 e você swipe também na Constant BV. Casa de música boneriano, botinho you, botinho nieto, e tem 6 anos, e muita, vamos a está hopi ativo, então porque para um pouco mais tranquilo, para é parte de drum, de casa de música boneriano, e não assim é muito toca drum, então quizás depois é da toca drum de mesmo grupo aqui de casa de música boneriano, casa de música boneriano para boiusa que toca drum, e malas unamsa, eita, e malas de lekkere pizza, de bami, e de roti, oh, gozer, oh, de maxi, ai, dushi mesmo, amor, na mala Surinaamse eten, ja, metade de zoos aan de commissaris, popo yama tambe i orde bo bami, nasi, e tambe bo roti, cabrito na forno, dan tin tambe galinha na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ja, 782, 586 no meu telefone, yama, mala Surinaamse eten, jabiana já sábado já domingo, e União Mini Market, na recebi fruta e verdura fresco, ayer me passa tarde, aqui tá quantidade de fruta e verdura fresca cabia na União Mini Market cerca, Patrícia, vamos estar com o cru na calle Emerenciana, caminha com botar compra para fruta e verdura fresco, patilha, mango, melão, na receber também, anassa também, isso é mandarim de papel mesmo, dushi mesmo, dushi, União Mini Market. Vai fiesta pa gozar, criollo, bachata o montuno,
está bai pa nos baila. Tape sei mi tapi di budushi, please bambalia wo. Cantavo baila, Bambalia mami, mi somos tudo. tu no. Mi somos da dushi. Cantavo baila, Y algún caballero nantaba y fiesta. Tapara batinan culpa na bar. Anto ora nanta pata pata. Nan kebing panabalya. Tape sei etama nanta pirinang lanta ng panabalya. baila, Arriba, arriba! mi somos tudo. Montuno! Mi somos da dushi. Cantavo baila, Amalia do Xi! cantavo baila. Mi somos tudo. Montuno! Mi somos da dushi. Cantavo baila. Dushi! Toma um dia mi amor. Tá bom, Pica? Arriba! Después de un simán duro de trabajo, Cantavo baila, para olvidar problema, va estrés. cantavo baila. Sem de criollo, bachata o montuno. Cantavo baila, Dushi, Dushi, please no venga mi bambalia. cantavo baila, Dushi, mi ta cam cam, trap trap trap, wo. cantavo baila, Cachete, cachete, yendi piquete, mami Louis. cantavo baila, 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 mommy. cantavo baila, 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 Dushi. cantavo baila. Dushi, isso foi uma música bastante para mim. Sim, Pica. Pero me senti algo duro. Ai, caramba, te pode rom e te me saco, Dushi. Me dá mais saque. Yeah! Después de un simán duro de trabajo, Cantavo baila, para olvidar problema, va estrés. cantavo baila, Volta poner mi corda tempo di Glen and Friends nan tempo. cantavo baila, Ahorita un día más, cuando vuelva y perdí. cantavo baila, Ahorita seguro, mañana puede ser. cantavo baila, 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 mommy. cantavo baila, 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 Dushi. cantavo baila. Dushi, danke por falar comigo. Tá bom, Pica. Pero outro viaje, corre, saca e bota de novo, prometele. Ai, mi mama.
por botella y un clenchite, historia de Bonaire, un pueblo más humilde y grande en el corazón. Durante comía usted para su historia y tradición. Verdad la gana su nombre, paso en dictada discute. Coronavirus baileo, coronavirus baileo, coronavirus baileo, aquí sí por la renta. Nos hacía de gente grande, humaneza no por tu babo. En Medina de Antayo, Titera o de la mano. Trayabu que se te coco, tropical más, se te tribó. Abaculi, vos en te vivo, ya tus vidas voy a mayo, ya mayo. Coronavirus baileo, coronavirus baileo, coronavirus baileo, aquí sí por la renta. Famoso coronavirus, durante mi medicina, está retando un mundo, aquí sí está para hacer. Bonaire sea consciente, coronavirus digo que da flow. Vamos a puntos y matan, no va a pelear tenerle a flow. Hay coronavirus. Coronavirus, de pueblo humilde, su bonita historia, amor pe tradición, nos duchísima, nos cultura de nos ay, era Medina, los tesoros van valores, tropical vas nos den, sentico con nos dan, sente vivo nos den, esto no bloco pa nos Guapé, tener afro. Guapé, tener afro. Guapé, tener afro. Guapé, tener afro. Es un caré. Es un caré.
vai. Puna mi que vai, puna mi que vai. Puna mi que vai, puna mi que vai. Rechami mami vai rumanda, puna mi que vai. Puna mi que vai, puna mi que vai. Joana na mi lado, la puna mi que vai. Puna mi que vai, puna mi que vai. Award Gartish é número 1 na Bonaire de mosaico e muebles de banho, tem mosaico na diferentes sizes e color em stock. Para abo que contratista, tem diferente herramientas e machine moderno para corta mosaico de marca europeu. Cruznan na Turmidi. Para trabalho bom acabar, mestre usa herramientas de qualidade. Gartish tem diferente color para ir nachi e pego europeano na preço especial de stock. E maneira nos avisa sempre invertir consciente. Compra produto de qualidade na Gartish Tegenwerk. Your tile and bathroom specialist. Chip of Swipe, digital boss smile. Pago safe está importante. Chip of Swipe, turmontante. Chip of Swipe, digital boss smile. Está fácil, seguro e automático. Hora de pagar por swipe, está safe, está chepe. Caminda, swipe, no tenho de cash, cinco chepe. Chip of Swipe, digital boss smile. The MCB. Mantene Bonaire limpi, mantene nos isca limpi. E poi di sushi chi se il buon che domina. Esta se su partiva sushi lentil. Amo asivo, solo per sushi como team. 90 oppure dentro sushi. E boniteza di Bonaire da sua limpieza. Cuida medio ambiente e também natureza. Onde importa se bota grande ou chiquinho. Reusei e também reciclar. Agora ori assim vos. Tira sushi, dengo e sushi. Junto nos da tene Bonaire limpieza. Esse man aqui descuento de batur muebles de banho. Gartish Tegenwerk. Your tile and bathroom specialist. Medita día, tarde a noche, tu caminda, mi radio tá. Voz de Bonaire, pa allá al lado, a conquistar mi corazón. No está por nada, con poner mi día, a sostener el radio fiel. Voz de Bonaire, pa grande y chiquito, el radio que siempre está bom. A mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante, no olvida con lo que vocinha, nunca, nunca, otra poquita, no olvida con lo que vocinha, nunca, nunca, otra poquita, a mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante. Oyente, buon tardi. Buon venire di altra edizione di Trassi Notizie para ver già razón. Con nos 25 di augustus. Nos está llegando poco a poco na final también di luna 8. Un día más ayer me está apreciar gente reacción a cuta wata ting y petición que será así na final lo di topo lo mi purva di tiene pues mañana tiene una confusión de un gente que pide mi programa me no pone su confirmación ainda sino ya pierde nuestra papel y budget asunto di 3 punto di sindicalismo awe nos vai ting de nos programa no completo Jan Paternotte que está parlamentario de Holanda que está aqui na Bonaire em relação com IPCO. IPCO está é congresso, como que chama, é reunião interparlamentário de países do Reino. Está consistir de delegação de Holanda, de Eerste Kamer com Tweede Kamer. Está consistir também de parlamento de Aruba, de parlamento de Curaçao e parlamento de Sint Maarten. E também se que nós metade dos, o estudante tem tour, então ela dona me toch meia hora para mim papel com ele, então me também papel com ele de forma na minha maneira de juzgar basta profundo de relação que tem entre Holanda e Isla Nambes, pero me tá limitado na Bonaire.
Den hipoquimes ta ilustravo cuya Bonaire no ta conta más den reino como un país, con su propia identidad, etc. Então, Bonaire a decidido em 2004 e em 2010 a concretizar que o Bonaire está parte de Holanda. Que ora que Holanda está senta na mesa de reunião aqui, Bonaire não está senta separar, mesmo com Corsau, Aruba e Sint Maarten, mas Bonaire está parte de Holanda. Então, se que a minha mesora da Lanta e pergunta, que é o valor que Bonaire, su problema não que tem, su preocupação não que tem, com esse acordo vociferar em uma reunião assim. Aruba, Corsau está vociferar de dan, Holanda está vociferar de G, mas Holanda está papia de facto no nome de Bonaire. Kiko é a papia no nome de Bonaire. Well, se me va que agenda com a tresidilante, me não mira nada outro sino o mesmo sistema bio que tem Jesus ainda andando com a papia riba assunto de pobreza e assunto de mínimo social e mínimo de existência para o povo bonaireano. Então, nesse contexto, me não mira nenhum espaço, ou pelo menos outra gente que explica-me, membro de Eilandsraad, Elvis Singashu, Esther Bernabela, Clark Abraham, onde nós líderes do parlamento de Bonaire, para mostrar-me que espaço não arranha para apresentar dentro do Congresso aqui, que por certo é aqui da tua lugar na Bonaire, para vociferar preocupação que está viva do povo bonaireano. Pessoal, a preocupação da viva do povo bonaireano está parte de Holanda. Então, me não mira isso. Não mira que já quebra seu intento para pedir não, para considerar que no próximo Congresso não dá oportunidade para a delegação de Eilandsraad de Bonaire, Saba Station, também por participar em G. Pero em princípio não está participante. Os Bonaire não pode participar desse. O hecho que não está participar não está quita assim como tem influência do congresso, da reunião. Pero esse não tampouco não mira nenhuma estrutura em qual promete a reunião em todo lugar tem consulta com o Conselho Insular, governo de Bonaire, para o que se trata é preocupação que está vindo nas islas. De como me põe atenção e ênfase sobre governo ou parlamento, minha visão parlamento, não está atua riba susso. Está atua basar riba mandato que o povo votador adune. Que bem, de facto, está representar a preocupação é parte do problema que o povo tem, então o povo está querendo de a pessoa ou de partido para dar a força para de 4 anos e por resolver, solucionar a preocupação e o problema que o povo tem. Com outra palavra, não pode para sobra botar saber, para sobra para estudar na universidade ou para estudar na qualquer escola alto, caminha que bota compreender se o problema não de povo se escuta o povo promete. Então esse aí para mim tá pone dia mais como tá ganha que nós está falhando trove não para mostrar de riba nuende nós está falhando que nós não tá mostra a delegação holandesa que está representando nós que depois de Jesus aí nós precisamos por sentar junto e evaluar que vai bom, até de Paul Rosemeulen bise neti, den apertura de reunião, que vai bom, percurar para o que vai bom, que vai bom. Então, a bisa, me está de acordo com ele, o que vai robes, com nós remediar o que vai robes. Ou, vou bise como parlamentar de casa que presidente de esta Câmara como esse,
Pero en práctica, Kiko baja así, para escuchar Kiko vai robes de caso específico de Bonaire como parte del reino. Na mi parecer, tem rapport dan skibi, rapport Nibud, rapport Spies, rapport Regioplan, rapport Ombudsman, rapport Direito dan Colégio de Direito dan Humano, que está indicar que nós, isla, nós habitantes não ganham atenção para o direito dan humano que não tem merecer de je. Então, me está trazendo isso aqui, para aqui 5 minutos me abre para botar me puntar me para hora que meneer patro nota bini, me digo vai hope straight com ele também ora, para bus puntre com esta mira inteira situação aqui. Ponto que está preocupado tá que nós gosta ou não, que nós assiste ou não, for 2012 nós também tá vota para o parlamento holandês. Tweede Kamer. E hasta nós votamos em 2015 para a Eerste Kamer. Isso significa que a Tweede Kamer é 150 membros para representar o povo holandês. E não reconhecer que o Bonaire, Sabastege, é parte do povo holandês. Significa que não, 150 não é trobe, está representar nós também. E ponto como está sentindo falta de que dentro do debate que tem na Holanda, sempre nós, que está no Caribe, não está ganhando atenção que nós temos, é mais. E não está mira e não está sentindo que tem luta sincero, forte, perseverante para lograr o que estava a intenção em 2010. Esta para alçar a qualidade de vida de nós em 3 islas aqui. Terceiro, estava a ponto de saída que a pedido de voto para o laço direito. Para na final, alçar a qualidade de vida de boneriano, de sabano, de estaciano, passou segundo é político de tempo e de garantias e bem-estar e a qualidade de vida não estava suficientemente servir para motivo, tem bom motivo, quantias não estava um país rico que possa responder nesse. Então, ele escolhe do reino para um país que está mais rico, que está a Holanda, que sim pode garantizar a melhor qualidade de vida aí. Então, a mim pensa, tem 2 maneiras de acercar a qualidade de vida. Pode acercar na parte material, a minha tem casa melhor, caia melhor, tudo o que está fisicamente melhor, mas pode lograr também door die conditionen de vida melhor. Então, de lasto na minha humilde opinião, Holanda a negligenciar completo e nós ainda nós políticos na Bonaire não tem plan claro para mostrar a Holanda com a direita e condiciones de vida de nós pueblo aqui na Bonaire. Que consequência que depois de isso ainda mais que 40% de nosso povo está viva de pobreza e a pobreza não está bem quita. Por lo pronto, a menos que o nosso desenvolvimento econômico vira assim na booming, que o trem está de trabalho. Mas também que esse não tem, significa que nós gente não está sali fora de Bonaire, Sabastege, vai viva na Holanda, não passou por condições de viva também. Somente imaginamos que o que viva de solo, todo dia por viva de curá grande, aire livre, lo pensamos sim, está cambiando para viva 60%, 70% de ano de casa cerrado, frio, mas se viste bate, mas se cana com paraplu, somente não sabe que hora ser outra cai. E também passou a sua situação econômica, sua entrada, tá bom, e sua condição de vida,
su arreglo nan social, di maleza, di understand, di ora che per trabalho, tamio aya. Robes Padretti e holandês cita bem boneiro, para sobre esta ganha circunstância de vida que também era paraíso. Esta ganha solo 90% de ano para dia e por viver em casa grande, com curar, e não se vive em apartamento, e por viver mais livre, e por cana livre em isla. Dus P nota é parte econômica da conta, mas te condiciona de vida que também o P. Também sei também. Agora, nós fazemos duas coisas. Nós falamos que nós não seguimos sali vai, assim boneiro baixi, então não lugar é hora de llenar, que se também busca e condiciona de vida, of maneira mais bisaieira, nós está uni e bisa tende. É maneira que nós drenta de relação que está para percorrer, para boneiro, suboneriano não tem bom vida e ojalá que bom vida que nós oferecer aqui está 13 turboneriano que está abai viva para fora, 13 nan back, riba nan isla para nan ajuda, carga e desarrollar a isla boneriano. Que que a bota pensa? Mas você sempre também puntra basicamente é senhor paternota. So também ora só me digo né. Me também puntre com esta querer como representante do pueblo holandês, de qual Boneiro está parte de je, com esta bende que está dois tipos de holandeses de representar. Rico na Holanda, em todo sentido de palavra, bom sueldo mínimo, bom condição social, e de mesmo Roseia, e tigo bini na outra parte de Holanda, que está no Caribe, então tigo experienciar pobreza, miséria, etc. O que coisa representar? De com o holandês viva na Boneiro, está menos que o holandês viva na Friesland, Limburg, Den Haag, Rotterdam, etc. Me quer explicar. Pode ser uma boa explicação, pode ser sua explicação lo convencer a mim e a abo, mas nós que entender. Se é ou quizás a abo, Feliciano, se está escutando por meu rato, mas me abre o telefone, para nós tenha par de ideia de nós entender aqui, para nós compreender como Bostan mestre mire, Bostan que queda viva, como pueblo boneriano, como pueblo de segundo, terceira, quarto, 5, 6, 7 grado, a Bostan também se atende, não vai parte de Holanda, mas que por lo menos é mesmo qualidade, não mesmo qualidade no sentido que você ganha 2.000 euros de mínimo longo, não, mas é qualidade de vida e o custo de vida me é igual. Então, eu uso o que Betty usa para woonlandbeginsel. Se você pensa, minha nota arriba é escola holandês, também motive, você donami é woonlandbeginsel, e woonlandbeginsel de bisa, me paga e uitkering ng basa riba e standaard de vida que tem riba Boneiro, na casa aqui, e o custo ng comeste padre vida. Então, nesse contexto, por exemplo, nós mira que o custo de vida na Boneiro está subindo, que tu vai sendo que, na meu parecer, nós mesmos manda, mas a Holanda também tem instrumento para manejar que o custo de vida está baixo. Unidade nos viajamentos, tinha rapport que está impossível para nós viajar entre islas aqui para preço que está hora de cobrar na passagem. Holanda, que está responsável para transporte público, mestre por dar uma ajudança. De com, se nós estamos aqui, bom por lá, uma isla de 27 mil ende carga de gás na Itabai. Nós temos rapport de com energia alternativa. Stop de usa petróleo. Porque o petróleo, ora se o preço sube, nós também temos que pagar o preço. Ora diesel sube, nós temos que pagar o preço. O que sucedeu a subir o preço de corrente com 25%. E não queda estranho quando o promedio aniversário da bolha subir. Mas sobre o preço de petróleo está subindo. Então, se nós logra
cambia no sistema de produzir corrente e água. Em vez de usar petróleo, nós usa viento e solo. E indicação não está, não que ganha, mas Elvis achou a ganha nós na 2010, bisa, me que vou entender, na 2010, agora que nós vende web com EcoPower, nós lo barra preço de corrente com 20%. Estava uma mentira, sobre, e não estava da verdade, ao contrário, preço subiu tempo com 80%. Estava taxado, por motivo de populismo político, não me vender, se vou votar para mim, vai para EcoPower, etc. É verdade que o corrente a subir. Dus, se o web tem plano, que também usa corrente alternativo, onde produzir água, solo, com vento, nós como povo mira e reporta aí. Por isso, tem gente que também diz que o web também tem o baixo gasto na operação. Nós temos gente. Faiete Botaria. Pueblo de Moneiro, boa tarde. Agora que pueblo mita tem Holanda. Pueblo, mira que mita betrece algo delante, para por pensar mesmo. Se acaso hasta com mita rubês, mita pedir por Yama e Bisa. Mita dingulanda. Alô? Mita serviço médico. Mesmo com holandês. Pero o pueblo tem. Me que o pueblo que por compreender, não? Que nós está pagar belasta. Não está Holanda está dando nós está pagando belasta. Holanda está dando nosso serviço aqui. Então, coisa triste que está. Por motivo completo crime. Me tenho bem ter Holanda aqui. Então, Holanda porque maneira quase despico para crime aqui na Holanda. Então, me está pensando aqui, Paquico, a todo Corabon, na Boneiro, na Antilha, não tem pet crime. Agora, o pueblo abre o juízo. Me que agora aqui, para Mocito, boi, com a vai de acordo com não bisa nossa hora que passou. E também de liberdade que ponhamos. Explica-nos, explica o pueblo sabe. Que nós também tem valor. Mas adiante. E me queda, me respeitar o que ela disse, o núcleo de sua conversação está super bom. Me queda trovar Ibi, que nós mostra de riba e não tem sentido. E isso está que escolhe para o laço direto com o propósito para nós vir milhão. Que nós estamos de acordo com isso ou não, me dá uma banda, me quer sim e me convencer hasta que nosso governo, nosso representante do pueblo, me traga mais forte para realizar lo que não vende que pueblo e que pueblo a sostener. Nós não podemos guardar para a Holanda 13 para nós. Nós me se mostra a Holanda com um plano concreto que nós queremos como se tem melhor acercamento, seja com lei ou não, para nosso pueblo, seu adelanto, seu desenvolvimento também. Nós não podemos vista cada vez. Holanda, botei PET scan, 13 para nós. Não, nós me se mostra com o nome stage. Oye, te botar ali. No, quando tem que não, a mim que era o que não vou trazer dilante, me apoiava completamente, assim que me pergunta não que a voto sim, passou, botem conhecimento, botar tenho que conhecimento de coisas aqui. A mim estava bem aqui como que coisa não, e me querer com a voto assim que pergunta não direto, me apoiava um sostenir o lado. Danke, Eddie. Di come ma pisa pueblo papera naturalmente mi sa un po' si gente mensura sobre é uma matéria complicada pero
no momento dado, me messa participar de tipo, não vota Tweede Kamer. Toen is aan ons kima stembiljetten nós quer boneiro back si. No momento dado, ela passa toch. Quando se atende para o mundo, nós não te representar nós. Eu remito que ponto aqui é valor agregado de não representar nós. Então, nesse contexto, me tá com nós aqui bom, mas se bisa é sungo de representar me tende te saque me que nós não podemos para pensa e decidir que colota bom para nós. Nós, mas se sinta junto, a trove palavra não como usa era, unir como pueblo, corrigir lo que te robes, unir como boneriano e bisa que conosco que para salvar boneiro para futuro. Então, de caso, a seca está tradonando com o sindicato. Então, nós me se sinta junto, então, para nós sinta junto, me se tem liderato. So, o liderato só pode transcender junto. MPB só, UPB só, Democrata só, não está bem. So, cada está buscando interesse de partido. Mas se sai líder que está para arriba, e partido não bisa chonan, essa aqui está dolor de boneiro. Democrata, vou reconhecer o DNG, MPB, vou reconhecer o DNG, UPB, vou reconhecer o DNG, Daisy Coffee ou qualquer outro partido, estudando de Aliano, estudando de Robbie Baker Bom. Kiko tem problema não comum que nós temos. Então, como é possível ter a ver, não, como Deus, a mim, não que sai mais energia de mim, acaba. Como é possível que nós logra que costam que nós todos de acordo com ele, para sentar na mesa, nós está atrás. Ponto de vista, nós está vista Holanda, essa aqui, nós que para o atender. Entretanto, me também a chega, Feliciano também abre a porta. Não me entende? Último, Feliciano, nós em 2 minutos. Oyente, Bisami? Sim, boa tarde. Me está escutando estou preparando para Emilio também de entrevista com para a nova de Pueblo, porque pode alguma pergunta. Agora me tem para o senhor Naruel Wenner, se Emilio aqui pergunta aqui para fazer uma pergunta cardinal na nome do Pueblo boneriano aqui, para não tomar uma decisão depois, se você contesta, para você contestar a pergunta. Entende? É pergunta também aqui, de como arreglo novo para Isla Dampers, o certo usa a cifra de construção holandesa, que é a paz, para Isla Dampers, com um sistema econômico, financeiro, o que seja, diferente, pode ser cidadão holandês. Para que é motivo, porque essa aqui é uma pergunta cardinal, nós temos essa situação para ser diferença da grande, porque valor agregado para seguir com essa situação aqui de reino holandês para a isla de Bonaire, para Bonaire. Ninguém tem que sair outra isla, provavelmente para Bonaire. Me tá seguro. Tem valor agregado para ser diferença da grande, até arreglo a parte, pode o sistema holandês, para cidadão holandês, pode ser nós também de Irlanda não, agora se tem valor agregado para seguir assim aqui tem reino holandês que é diferença grande aqui conosco está aí de conta. Ok, dank. Entretanto, Jan Paternota chega conosco. Je hoorde iemand daar praten. Ik was even met het volk aan het voorbereiden wat ik jou zou moeten vragen. Dan weet je meteen als volksvertegenwoordiger wat binnen het volk leeft. Heel goed. Dat vind ik dus heel... Daarvoor zijn we hier. Precies. Welkom, Bombini. Dank je. Je zit al vanaf zondag hier. Ja. Je hebt gisteren de Nederlandse weer meegemaakt weer. Nou, gisteren viel het nog wel mee, maar maandag was het... Of was het maandag, hè? Ja, maandag was het de hele dag aan het regenen. Ja. Dus ik voelde me helemaal thuis. Thuis? Dat is een goeie. We voelen je gewoon thuis. En wanneer voelde je je echt op Bonaire? Gisteren en vandaag? En dan ben je Washington play. Washington? Vandaag, we zouden naar Washington, maar de wegen waren vermodderd. Dus we zouden dan waarschijnlijk vast komen te zitten. Dus het is afgelast. Het beeld dat we dan met... alle parlementariërs van Curaçao, Aruba, Sint Maarten en Nederland met z'n allen de bus aan het duwen zouden zijn. Ja, dus dat zou wel een goede oefening zijn, maar goed. Dat was niet de bedoeling voor Ivo. Ze zijn langs de zoutpannen en langs Cargill gegaan en La Sorbonne.
mangroven bekeken. Oké. Daarvan heeft Tinapa een hoop uitleg gehad. En het ook gehad over de natuurbescherming, de sargassum. Ik heb wat sargassum geschept. Die is toch wel, oké. Ja, dus dat is ook wel nuttig. Want je ziet daar ook natuurlijk op de weg naar de slavenhutten ook. Dat er steeds meer, ik ben 10 jaar geleden daar ook geweest, dat er echt steeds meer hotels, ontwikkelingen komen. En dat je ook denkt van... Nou, bezorgd? Er zijn natuurlijk meerdere stranden die gewoon van Bonaire zijn. Precies. En die moeten wel zijn dat je daar naartoe kan. En wie zorgt ervoor dat beschermd wordt? Precies. En dat het niet wordt ingenomen door... Wat Van Raak een keer zei, de buitenkant wordt een soort Monaco en de binnenkant wordt een soort, weet ik veel, ik wil die naam niet eens noemen. Ja, nee, precies. Dat is ook iets waar Tinapa zich wel zorgen over maakt, denk ik. Want die mogen handhaven alles wat onder water zit. Dus net het begin van het strand. Maar daarboven niet niet. het strand zelf. Dus, ook niet met die schildpaddenclub? De schildpaddenclub mag dat wel, hè? De Turtles Sea. Ja, dat mag wel inderdaad. Want dat is tot aan de vloedlijn. Precies, die mag. Oké. Ja. Ik wil met ik weet niet of het een moeilijke vraag is, of misschien een terechte vraag. Ik heb vandaag gewoon even gegoogeld. Tweede Kamer. Wat is de Tweede Kamer? Daar staat heel mooi in. Tweede Kamer die wordt gekozen door het kiezersvolk van Nederland en vertegenwoordigt het hele Nederlandse volk. Ja, klopt dat? Klopt. Dat is een heel mooie omschrijving. Ja. De vraag die ik begin aan jou is, wie is voor jou het Nederlandse volk? Dat zijn alle inwoners van Nederland. Ook van de BES? Ja, natuurlijk. Ja, sowieso de BES. Nee, maar jij zegt helemaal natuurlijk, want daar gaat de vraag straks over. Nou ja, daarom zijn we hier ook. Prima. Tenminste, we zijn hier ook omdat het... Dan moet ik meteen met de deur in huis vallen. Het gaat niet om strikvragen, maar echt serieus. Als de parlement, Tweede Kamer, Eerste Kamer ook, het Nederlandse volk, inbegrepen de BES-eilanden, maar ik beperk me even tot Bonaire, ook hun vertegenwoordigt, die een ondeelbare burgerschap bezitten. Hetzelfde paspoort, onder dezelfde grondwet bevallen. Hoe kun jij, wat ik persoonlijk aan jij als volksvertegenwoordiger, verkopen dat we 2 Nederlandse volken hebben? Eentje die op het grondgebied van Europa woont en eentje met de differentiatieartikel van 32a in Caribië woont, waardoor bepaalde rechten van een volk niet erkend worden of niet objectief. Want dat is een vraag die bij mij al lang heerst. En niet omdat jij nu hier zit, maar dit heeft mij al lang bezorgd. Nee, terecht. Maar het is natuurlijk niet alleen rechten. Het zijn ook bepaalde plichten die hier anders zijn. Om een voorbeeld te noemen, de vrijstelling van energie-aansluitkosten. Nou, die geld die is hier, ben je daarvan van vrijgesteld. Europees Nederland moeten mensen dat gewoon betalen. Ja, dat komt ook omdat energie in Europees Nederland een stuk goedkoper is. Klopt. En het is hier... we zijn maandagochtend bij heel veel mensen thuis langs geweest voor wie die energiekosten... Een heel groot deel van alles is wat ze in een maand te besteden hebben. Onderstand is geloof ik $380. Ja. Nou, als je dan $80 kwijt bent of $75 aan je energie. En sommige mensen hebben dat ook nodig om een huis überhaupt goed te kunnen koelen. Of 's avonds voor licht te hebben om het huiswerk te kunnen doen. Ja, dat is in Nederland veel goedkoper. Dus dat is de reden dat hier wel gesubsidieerd wordt en in Nederland niet. Okay. Dus het is rechten en plichten die natuurlijk anders zijn. Maar ik snap heel goed waar je het over hebt. Want... Kijk, het gaat bij mij niet om de fysieke verschillen. Dat is evident. Ja. Ik wil graag geen spoorlijnen hier aanleggen. Dat heeft geen zin. Nee, maar ik kan wel zeggen dat openbaar transport zou dus een rijksaangelegenheid kunnen zijn. In Nederland is dat nooit een rijksaangelegenheid. Behalve de spoorlijnen inderdaad wel, maar de buslijnen niet. De buslijnen, oké. Dat is van de provincie. Dus dan is dan mijn volgende vraag. Bijvoorbeeld, ik heb dus jullie debat met Koolmees heel intens gevolgd. En aan het einde van dat verhaal was, ik ben demissionair. Ja. Met alle goede bedoelingen van jullie als onze vertegenwoordigers was het ineens... ja, het is helemaal goede plannen, maar ik ben demissionair. Dus dat is de vraag voor het goed begrip van de mensen hier. Het parlement, evenals de Eilandstraat hier, is buitenom dat hij controleert wat de regering doet... is hij ook kaderstellend voor een bepaalde bestuur. Kaderstellend in de zin, oké. De vraag aan jou is... kan de meerderheid van een volksvertegenwoordiging, ook in een demissionaire status, een regering zeggen van, u moet dit doen, omdat anders, ik noem maar een dwarsstraat. Valkenburg loopt onder water.
Ik kan me niet voorstellen dat de minister van Infrastructuur zei... ja, maar heren, ik ben een emotionair, ik ga geen dijken dichten... want ik heb er geen geld voor, weet ik allemaal wat hij doet. Nee, maar dat is... demissionair betekent dat de koning eigenlijk heeft gevraagd aan de ministers... van oké, u bent ontslagen. Precies. U bent ontslagen, maar ik vraag u om toch op uw post te blijven... om al het te doen zaken wat in het belang van het koninkrijk noodzakelijk is. Prima. Dat is die toverzin die dan... Precies, maar wordt beperk je dan jullie bevoegdheid als Tweede Kamer? Nou, officieel helemaal niet. In principe kan je alles doen wat een normaal kabinet ook kan doen. Ik doe bijvoorbeeld corona in Nederland. Ja, coronamaatregelen, festivals die wel of niet door mogen gaan. Ja, het kabinet neemt er allemaal besluiten over, maar ook steunpakketten. Voor bijvoorbeeld de evenementenbranche, dat die overeind kunnen blijven. Gaat ook gewoon door, dat kost ook best veel geld. Dus het is niet zo alsof er geen besluiten kunnen worden genomen. Alles wat spoed heeft, dat kan in theorie doorgaan. Alleen, het is in Nederland zo dat het kabinet is afgetreden. Dus dat heeft op dit moment geen mandaat. Nee, dus dat eigenlijk mag dat kabinet er alleen maar zijn... omdat er nog geen ander kabinet is. En dan is wel de bedoeling dat het kabinet zo min mogelijk... stappen zet die een volgend kabinet weer voor een voldongen feit stelt. Hè? Dus dat je zo min mogelijk over je graf heen regeert. Precies, ja, dat is het. Jullie hebben een van de agendapunten aangehaald bij dit IPCO-overleg. Dat is de duurzame samenwerking, dus het opbouwen van goede relaties binnen de Koninkrijk. Ja. Wordt daar verschil ingemaakt met de BES-eilanden? Ik kan me niet voorstellen, je gaat praten over samenwerkingsrelaties met BES, terwijl BES Nederland is. Ja, nee, de BES is Nederland. Ja. Precies. Maar sowieso de BES, ik denk altijd, dat is natuurlijk ook niet... Ja, je hebt Saba en Sint-Eustatius, dat zijn sowieso 2 totaal andere eilanden. Precies, ja, iedereen spreekt het Engels. Ja. En Bonaire is natuurlijk een wereld op zich. En ik vind Saba en Sint-Eustatius prachtige eilanden, maar ik zou hier eerder op vakantie gaan. Ja, dat snap ik. Maar wat ik bedoel te zeggen, die samenwerkingsrelatie, hoe moet ik dat zien? Kijk, commissie Spiens heeft dat bestuurlijk even geëvalueerd. Maar kennelijk is er politieke relaties, zijn er knelpunten. Van onze kant, van jullie kant. En ik heb dus niet gelezen of gehoord van... we moeten een keer toch weer bij elkaar zitten om te evalueren. Ja. Is de keuze zoals die gedaan is, met de inhoud die eraan gegeven is, werkt die? Functioneert die? Of juist creëert die, vrevelgevoelens, wat niet nodig is voor het volk? Ja, nou ja... Wat is dan jouw rol als voorzitter van zo'n commissie? Kun jij dat promoveren van luister heren... wij willen toch een keer met elkaar echt serieus gaan praten. Is die politieke relatie, werkt die? Functioneert die? Mijn rol is om te zorgen dat de leden van die Tweede Kamercommissie... en ik heb nu ook Eerste Kamer in mijn delegatie natuurlijk... Ja, dat die hun werk goed kunnen doen. En volgens mij is het daarvoor heel belangrijk dat ze... snappen hoe Bonaire en Saba en Sint-Eustatius werken. Wie daar de mensen zijn die gekozen zijn. Wie de bestuurders zijn. Dat ze elkaar goed kunnen vinden. Of dat je weet waar je het over hebt. Okay. En dus ik heb nu ook meerdere leden in mijn delegatie. Die zijn hier dus nog nooit geweest. Die waren zondag zetten die voor het eerst überhaupt voet op Bonaire. Klopt. Maar het zijn wel volksvertegenwoordigers voor iedereen hier. Dus maar is dat niet een herhaling van eerdere bezoeken? Want de nieuwe die komen kijken, die zien weer dezelfde problematiek. Ja, nee, dat is... Maar er komt geen schot in de... Zeg maar in de zin van... Nee, de corona heeft heel veel dingen stilgelegd. Want 1,5 jaar geleden waren we hier ook. Ja, precies. En ook bij mensen thuis geweest in armoede. Daar heel veel pittige vragen aan de staatssecretaris gesteld. Nou, op zich het minimumloon is er met 5% verhoogd. Ook in januari weer. Maar ja, de armoede is natuurlijk nog niet opgelost. En iedereen heeft gezien dat de boodschappen alleen maar duurder zijn geworden. Oké. Ik heb nog dan een vraag. Dus om te zorgen dat de mensen hun werk kunnen doen. En dat is waarom ik dan zeg... Dat is jouw taak. Ja, als de eilandraad in Nederland komt, dan zeg ik... we gaan met de eilandraad afspreken. En zorgen dat er een officiële vergadering van de eilandraad... en de Tweede Kamerleden is. Heb je alle vertegenwoordigers van Bonaire bij elkaar. Dat als Nina Den Heijer, die komt erg vaak. Maar ook Edison Reiner, de gezaghebber in Nederland... dat ze dan bij ons langskomen. Of James Cohn. Ja. Op die manier ervoor zorgen dat die lijnen kort zijn. En vanochtend, en dat we bij mensen thuis langs zijn geweest hier. Ja, dat is iets wat we natuurlijk niet zo heel vaak... Het is niet zo dat je in Nederland als commissie op pad gaat... om bij mensen thuis langs te gaan. Want ik denk, je woont in Nederland... daar ga je genoeg bij mensen thuis langs. Bij je buren bijvoorbeeld. Of voor het werk dat te doen. Maar als we hier maar 3 dagen zijn... dat we zorgen dat we niet alleen in een vergaderzaal zitten. Nee, precies. Maar ook... Oké, ik snap het. Maar ik heb dus zo net ook een bepaalde stelling voor mezelf genomen.
de Antilliaan, Bonaireaan, die vertrekt naar Nederland om zich te vestigen daar, meestal om economische motieven. Hij verdient... Je komt niet voor het weer. Precies, zeker niet. Dus om de leefomstandigheden niet. Andersom wel. Een rijke Nederlander, wie dat ook mogen zijn, ik weet niet of het jij het bent, die geniet van onze leefomstandigheden en weersomstandigheden. Dus jij komt niet voor een economisch gewin, je komt omdat de weers... Nou ja, er komen ook ondernemers hier natuurlijk. Precies. De vraag is dan aan mij, waarom wordt er niet een beleid ontwikkeld zodanig dat wij niet hoeven weg te gaan? Dat we ons eigen eiland kunnen opbouwen. Dat de expatriates hier terug kunnen komen. Ja. Ik weet hoeveel er zijn, maar dat er zeg maar voldoende initiatieven ontwikkeld worden. Vroegstarters met hypotheek, afgestudeerden. Kijk, het zal blijven dat iemand nieuwe horizons gaat opzoeken. Ja. Maar er zal ook een grote groep zijn van als er goede omstandigheden hier zijn, dan kom ik terug. Waarom vraag ik dat? Omdat de praktijkleer dan, wat niet komt, wordt ingevuld door anderen. Door immigratie van arbeiders. Waar weer problemen opkomen. Misschien immigreren ook armoede binnen. Want ze moeten herenigd worden. Nou, je noemt het erop. Jij kent het verhaal. Is daar nooit over gesproken? Nou, er wordt heel veel over gepraat. Ja, maar hoe doen we dat in de praktijk dan? Wie moet daar iets aan doen? Wetgeving? Ja, wetgeving, maar ook gewoon handhaving. Want ik denk waar je het over hebt, is natuurlijk de kans om je hier te ontwikkelen en terug te komen. En dan denk ik dat je waarschijnlijk ook bedoelt om niet alleen maar te weten dat je hier in het toerisme kan werken. Precies. In de horeca. Nou ja, daar hebben we het op het IPCO zelf over gehad. Omdat Aruba eigenlijk met hetzelfde zit. We hebben nu Aruba, Curaçao, Bonaire, alle 3 gigantische klappen gehad de afgelopen jaren. Handel met Venezuela ligt natuurlijk bijna stil. Boodschappen zijn veel duurder geworden, voor een heel groot deel daardoor, vooral versproducten. En aan de andere kant toerisme ingestort. Dus je weet hoe kwetsbaar de eilanden zijn. En je zag sommige Caribische landen, volgens mij Sint Vincent, die hadden gezegd, als mensen op lange afstand werken via de laptop, dat gebeurt natuurlijk nu meer, kom naar ons toe. Mag je een half jaar blijven, dan kan je dat allemaal doen. Nou, dat hebben dan wat mensen gedaan, die zijn dan nu weer weg. Maar wat Aruba ook zegt, kijk, dat lange afstand werken via internet, dat is wel een kans dat ook iemand die grafisch vormgever is, dat hij gewoon hier komt wonen om zijn werk te doen. Alleen, dan moet zo iemand zich wel kunnen vestigen. Die moet een PayPal-account kunnen aanmaken. Dat kan niet als je hier woont, zodat je rekeningen kan sturen. En op die manier kun je heel veel mensen die dingen kunnen doen, gewoon op hun laptop of met een telefoon, dat kan allebei, dat die zich hier kunnen vestigen en een bedrijfje kunnen starten. En dan inderdaad waarschijnlijk ook hier willen zitten omdat het lekker weer is. En dat ze een fantastische omgeving vinden. Maar iets anders doen dan toeristen vermaken. Ja. Wat ook heel goed is. Maar daar hebben we dan over verduurzaming van onze hele ontwikkeling. Ja, nou dat is natuurlijk ook. En dan denk ik dat Sinape daar een grote rol in speelt. Kijk, en dit zijn dingen die Nederland moet doen. Er ligt nu ook een initiatiefwet in de Tweede Kamer die zegt, alle Nederlanders moeten het recht hebben op een Nederlandse bankrekening. En daarmee gaat het dus over mensen met een Nederlands paspoort. Dus ook Curaçao, ook Aruba. Nederlandse bankrekening in euro's, waardoor je ook een creditcard kan krijgen, waardoor je een PayPal-account kan aanmaken, waardoor je je kan laten uitbetalen, waardoor je hier gewoon makkelijker je kan vestigen als kleine ondernemer of ZZP'er. Dat is de ene kant. En aan de andere kant, Bonaire moet ook wel zichzelf beschermen tegen dat je wordt overgenomen door toeristische ontwikkelingen. Want ik zag nu op de hele strip achter het vliegveld, er wordt steeds meer gebouwd. Ja. Dat zijn ook hele stukken inderdaad van het strand. Nou ja, dat is wat je zei, Monaco. Of Ibiza. Ja, maar als ik denk dat heel veel Bonaireanen zoiets hebben van dat was wel ons strand. Ja. Toch? Dat is Playa. Dus daar willen we gewoon naartoe kunnen gaan. Dan moet je dan ook beschermen. In Amerika heb je heel veel plekken dat zijn stranden die van iedereen zijn. Het wordt dan een state beach genoemd. Dus dat beschermt de staat dan. Er mag dan niet iets op gebouwd worden. Er staat ook een duidelijk bord bij. De staat onderhoudt het ook. Dat is van iedereen. Ja. En ik denk dat op Bonaire het heel belangrijk is om snel te bepalen wat is nou een deel van het eiland dat echt van ons allemaal is, wat van iedereen is en wat niet kan worden ingenomen door economische ontwikkeling. Als het aan de rest van de wereld ligt, dan komen hier elke dag 10 cruiseschepen. Precies, ja. Dan bouwen we het hele eiland vol, want het is een van de mooiste plekken van de wereld. Dan komen we allemaal. Maar dan is Bonaire natuurlijk het eiland van de... Ik weet dat het een initiatief moet zijn vanuit Bonaire. Daar hebben we geen discussie over. Maar de wetgeving die daaraan moet liggen, moet bij jullie liggen dan. Want de wetgeving voor zo'n bescherming, is dat een eilandsverordening? Of is dat een wetgeving die van hogere orde is? Grondbeleid is iets dat Bonaire zelf kan doen.
Dus bepalen wat er met de grond gebeurt. Ze hoeven niet de kaderwetgeving van de Tweede Kamer. Daar hoef je niet op te wachten, nee. Kijk, misschien kan het wel helpen. En ik weet ook niet precies hoe dat... Nee, snap ik. En ook handhaving is natuurlijk ook iets waarbij Nederland misschien wel moet helpen. Want ja, de uitdagingen waar Bonaire voor staat... er zijn een hele kleine gemeente in Nederland met 20.000 inwoners. Nou, die hoeven niet een internationaal vliegveld en een haven. Nee, en een ziekenhuis. En het vliegveld van Bonaire is het 4e vliegveld van Nederland inmiddels. Hè? En een gevangenis. Eindhoven, Rotterdam en Amsterdam. En daarna is Bonaire de grootste luchthaven. Ja. En de enige luchthaven naast Schiphol met verbindingen met Amerika. Dus ja, nee, dat is een gevangenis. Nou, dat zijn allemaal heel veel uitdagingen. Oké, maar wat ik daarmee ook... Gelukkig dat je dat aanstipt. Nederland is een handelsland. Met een enorme handelsgeest. Ik ga het niet hebben over veel COEC. Nee, laten we dat niet doen. Maar die toegevoegde waarde die wij hebben, in dit geval voor Nederland, als een soort luchthaven, je noemt het net, een tussenstop naar Amerika. Wat krijgen we voor terug? Moet iemand toch dan gaan onderhandelen? We zeggen, luisteren, je kunt daar gebruik van maken, maar we moeten er wel voor betalen. Ik ga een ander voorbeeld geven. Galileo komt hier. Maar waarom zegt Bonaire niet dat iedereen die hier met het vliegtuig aankomt en hier niet woont, hè, die dus toerist is of bezoeker, ja, die betaalt een vast bedrag als je hier met het vliegtuig naartoe komt. En dat bedrag dat gaan we inzetten om de natuur te beschermen, om te investeren in de economie van Bonaire. Waarom gebeurt dat niet? Ik heb het geprobeerd toen ik gedeputeerde was. Toen zei men, KLM wordt boos. Ik zeg, laat hem dan in Ecuador landen, niet in Bonaire meer. Ja, goed, KLM wordt boos. Ik heb dat zelf ook wel meegemaakt. We hebben een vliegtax ingevoerd in Nederland, want er was geen BTW op vliegtickets. Precies. Je betaalt geen accijns op de benzine. Ja. Dus de goedkoopste brandstof ter wereld zit in vliegtuigen. En toen hebben we een vliegtax ingevoerd. Ja, KLM is daar niet minder om gaan vliegen. Wel vanwege corona hebben ze het heel zwaar gehad. Hebben de KLM ook bij geholpen en terecht. Maar die komen, als je zegt dat iedereen $10 moet betalen die aankomt, of $15... dan komen er net zoveel KLM-vliegtuigen, net zoveel TUI-flights. Ze komen gewoon. Ze komen ook vanuit Amerika. Precies, dacht ik ook zo. 2 punten die ik graag met jou wil overleggen zijn het rapport airverbinding, luchtverbinding, en het duurzaam van web. Je kent het akkoord van Kralendijk, opgebouwd door de 3 partners, de Centraal Dialoog, waarbij je aan de ene kant dus het minimumloon omhoog moet, waardoor dus dan die uitkeringen omhoog gaan. Aan de andere kant, dacht ik, heel terecht, de kosten moeten omlaag, want anders heeft het geen zin. Ja. Anders is het water naar zee dragen en dan in een rietenmand nogmaals. De minimumloon kan nog niet omhoog, op dat dimensionair. Maar we zien wel de kosten omhoog gaan. En een rapport heeft ook aangegeven dat sinds 2010 of zelfs vroeger de prijs zich ontwikkelt op Bonaire los van de lonen. Dus het is niet de loonprijsspiraal. Daar kan men niet aankomen mee, want dat bestaat niet. De prijs heeft zich los ontwikkeld van de lonen. Er zijn 2 punten op dit moment die graag door Nederland kunnen beïnvloeden dat de kosten omlaag zijn. Dat is de interinsulaire vluchten, waar een rapport Hartman daarvoor staat. En je hebt dus het webplan. Wat de web betreft wil ik ook kritisch zijn. De web moet ook zorgen dat ze de eigen kosten omlaag gaan. Maar even dat buiten beschouwing gelaten. Dat soort punten. Dat is EZK in dit geval. Beide EZK, dacht ik, hè? Ja, INW ook, denk ik. Ja. En de wegen kom ik even later op terug. Waarom wordt er geen pressie uitgeoefend vanuit de Kamer? Van heren, het is een klein eiland. $380 onderstand. Minimumbestaan is $113,50. Het is bijna $900 minder. Dus het is eigenlijk misdadig dat je weet dat je iemand $380 geeft, terwijl zij of hij niet van kan rondkomen. Wat is daar de pressie van de Tweede Kamer? Op die eilandverbinding heeft de Tweede Kamer ook. Maar ook dus in verband met de kosten drukken. Want dan kun je ook die minimumbestaan een beetje drukken. Nee, die kosten, daar heeft de Tweede Kamer natuurlijk inderdaad uitgebreid over gehad in dat debat ook met Koolmees. Ja, ik ben dan de voorzitter, hè, dus wat die Kamerleden allemaal inbrengen. Ja, natuurlijk. Er waren natuurlijk Kamerleden die zeiden er moet veel meer gebeuren. Er zijn ook moties ingediend. Ja, heb ik ook Kamerleden die zeiden we moeten ook voorkomen dat als we de minimumloon snel verhogen, dat dan allerlei bedrijven denken, dan gaan we geen banen meer aanbieden. Dat is niet waar. Nee, daar wordt verschillend over gedacht natuurlijk. Maar ik moet als voorzitter ook een beetje boven de partij staan. Wat betreft die verbindingen, Nederland heeft natuurlijk best wel geld uitgetrokken om WinAir in de lucht te houden. Omdat zonder WinAir natuurlijk er nog minder aanbod zou zijn van vluchten.
Maar wat ook wel zo is natuurlijk dat er zijn best veel bedrijven die er brood in zien om te gaan vliegen hier. Er wordt heel veel gesproken over een ferryverbinding. Maar dat hebben we gehoord. Maar je zal nooit de lucht. Ik loop al 2,5 jaar mee, maar ik heb het idee dat dat al iets is waar heel veel over gepraat wordt. Van Plasterk. Plasterk had zelfs geld ingestopt. Oh ja, precies. Om de studie te maken aan Bonaire Curaçao. We hebben een tijdje was het vliegveld van Saba dicht. Dus dan ging er een boot van Saba naar Sint Maarten. Er zijn er veel meer Sabanen naar Sint Maarten op en neer geweest. Omdat die boot, dat was heel betaalbaar. Het was sowieso veel goedkoper om naar Sint Maarten te gaan. En nu is het weer, de luchthaven weer open. En ben je weer $200 kwijt om op en neer te kunnen vliegen. Ja, dat zijn enorme hoge prijzen natuurlijk. Dus ik denk dat de Tweede Kamer er absoluut misschien ook wel meer aandacht aan moet besteden. Maar is het mogelijk dat de Tweede Kamer daar goede pressie achter kan zetten? En niet alleen van de coalitie? Wat je dan wil. Omdat er natuurlijk ofwel je maakt het veel makkelijker dat meer nieuwe mensen een bedrijf kunnen opstarten, een luchtvaartbedrijf, een paar vliegtuigjes kunnen kopen en die verbinding gaan opereren. Dat zou mensen meer keuze geven, concurrentie. Initiatieven, ja. Want als je altijd voor de meeste verbindingen afhankelijk bent van één bedrijf, van Winair, dan is het natuurlijk lastiger. Ja. Want dan gaat de prijs omhoog. En dat zie je bij Saba en Sint-Eustatius. $200 om een vluchtje van 15 minuten heen en 15 minuten terug. Ja, $200 is soms gewoon een bedrag waarvoor je van Amsterdam naar New York kan vliegen. Precies. Ja, en dat is toch echt een iets grotere afstand. Maar zo'n minister, hoe kun je dus zorgen dat zij dan zo'n rapport uit de la haalt en de discussie stelt? Ja, dan moet je gewoon heel veel vragen gaan stellen als Kamerlid. Maar goed, ik denk, er is net het bericht gekomen in het nieuws dat dat rapport er dus al ligt. Ja. En ik denk dat de Kamerleden daar, ik kan niet voor hen spreken natuurlijk. Maar nee, natuurlijk, maar gewoon, ik vraag het even. Dat ze er vast ook wel op aanslaan, ja. Okay. En we zijn hier natuurlijk ook om te horen hoe belangrijk dat is en wat voor ideeën ook de bestuurders op Bonaire erover hebben. Ik ben epigoon van de tweede generatie na statuut van 54. Ik heb me altijd afgevraagd in mijn studieperiode waarom wij dus tot één rijk behoren, die dus erkend wordt internationaal. Het is het Rijk, de Nederland erkend. Het is één staat. Waarom wij nooit een Rijksfonds hebben gecreëerd, waarbij de delen van de Rijksfonds, van de Rijk, naar draagkracht inbreng doen, zodat we een sociale zekerheidsstelsel kunnen creëren die algemeen geldend is voor het Rijk. En ik voel me daarin gesterkt, omdat de Verenigde Naties tot laatst toe in 2019, dacht ik, nog een keer het Rijk op de vingers heeft getikt van kom na het IVESC-verdrag. Wat houdt dat tegen? Het IVESC-verdrag? Dat is dus het internationaal verdrag voor economisch, sociale en culturele rechten. Ja. Waarbij bijvoorbeeld dat daarin staat dat binnen het Koninkrijk een AOV-trekker mag geen verschil zijn of je dan in Nederland woont of op Saba woont. Je zegt een fonds. Het is een fonds. Als je tegen mij zegt, het moet afhankelijk zijn van je economische draagkracht, dan weet je van tevoren dat Bonaire het nooit zal kunnen dragen. Nee, en kijk, voor Bonaire geldt natuurlijk dat Nederland volledig verantwoordelijk is om te zorgen dat op Bonaire iedereen dat verdrag hier geldt en dat de bepalingen in worden nagekomen. Voor Aruba en Curaçao geldt dat de landen dat zelf moeten doen. Dat weet ik. En daar hebben ze ook zelf voor gekozen natuurlijk. Nee, dat weet ik zelf. Maar de Verenigde Naties zegt, maar luister, dat klopt. Dat zijn autonome landen binnen het Koninkrijk. Maar je weet op basis van hun inwonersaantal dat ze nooit dat niveau kunnen bereiken met hun... Nee, maar er is uiteindelijk... En zou dan niet een fonds kunnen zijn waarbij zij naar draagkracht inbrengen? Zoals in een voetbalclub. Nou ja, bij het IPCO was er een gesprek over het onderwijs, waarbij ook vanuit de delegatie van Curaçao wel iemand was die zei, nou, we hebben echt heel veel moeite met het onderwijs op een goed niveau houden. COVID heeft dat nog erger gemaakt. Natuurlijk ook afstandsonderwijs. Kunnen we niet kijken of het onderwijs of dat niet een koninkrijkstaak zou moeten zijn. Dus dat er iets zou moeten zijn waar het koninkrijk voor verantwoordelijk is en dus ook het geld voor moet leveren. Ja. Nou, dan zeiden Aruba en Sint Maarten gaven als delegatie heel duidelijk aan, nee, onderwijs is van ons. Dat doen we zelf. Dat hoort bij de autonomie van ons land. We willen helemaal niet dat dat een koninkrijkstaak is. Dat snap ik. Maar mijn vraag was heel specifiek de sociale zekerheidsstelsel. De mens. Ja. De mens... Maar het punt is natuurlijk dat als een land zegt van we willen de status van Bonaire, we willen onderdeel van Nederland zijn. Ja, dan komt daarbij dat Nederland de verplichting heeft om op Bonaire mensen alle rechten te geven die je in Europees Nederland ook hebt. Alleen als je zegt, nou, we willen dat niet, we willen een autonoom land zijn,
ja, dan gaat dat land zelf ook over het nakomen van heel veel internationale verdragen. Dat snap ik, Jan. Maar ik heb dus commissie Spiets goed gelezen. Ik heb de Raad van State goed gelezen. En telkens kom ik dus weer tegen dat die differentiatie, artikel 132a, nog steeds niet duidelijk kan aangeven, althans als gevoel, dat het objectieve motieven zijn om dat verschil te handhaven. Jij bent ook een volksvertegenwoordiger. Objectieve motieven om dat verschil te handhaven tussen Bonaire en Nederland. Ja, Bers en Nederland. Ja. Kijk, Curaçao laat ik even autonoom land, goed, maar Bers en Nederland. Ja. Iedereen zegt het gevoel, het is geen objectieve motief. Nee, nou... Hoe kijken jullie er nou? Want jullie zijn de wetmakers. Jullie hebben die artikel 132. Nou, wat ik merk in de Tweede Kamergroep is in ieder geval ook echt wel ongeduld over... we zijn nu 11 jaar verder natuurlijk. Precies, ja. En er zijn echt wel dingen verbeterd. Kinderopvang is natuurlijk veel beter dan vroeger. Het onderwijs staat er sowieso behoorlijk goed voor op Bonaire. Het is echt een ander niveau. Dus nu komt nu weer 2,6 miljoen naar... de scholen, de SGB, om zomerschool, achterstanden corona in te halen. 2,6 miljoen. Dat is natuurlijk best veel geld ook. Ja, dus en daar doet Bonaire gewoon mee, net als de rest van Nederland. Sommige dingen gaan dus goed. Nou, sociaal minimum. We zijn 11 jaar verder en dat eikpunt is nog steeds niet inderdaad bereikt. En de armoede is te groot hier. Ja. Daar wordt keer op keer ook op gewezen, ook door de ombudsman. Dus dat is iets waar Nederland, waar volgens mij... Ook in Nederland wel frustratie over is. En wat iedereen... Ja, maar dat is een vraag. Jij zit hier als... Maar ook de wegen. Jij zit hier als een van mijn vertegenwoordigers. Ja, nee, terecht. En ik vraag mijn vertegenwoordiger... Nee, maar goed, wanneer gaat u dus tegen dat kabinet zeggen... Van, en potverdomme, we gaan... Ik ben natuurlijk voorzitter van die commissie. Je snapt wat ik bedoel, het gaat niet om die voorzitter. Ik moet ook boven die partij een beetje staan... en al die Kamerleden bepalen zelf wat ze daarvan vinden. Dat snap ik. Maar wat ik wel zie is sociaal minimum. Het minimumloon is dit jaar 5% verhoogd. Vorig jaar 5%. Ja. Dus 10% geen deflatie toegepast. Ja, dat klopt. Ja, dus het is wel verhoogd. Maar je bent er nog niet. En de kosten zijn... Die stijgen met Venezuela nog harder verhoogd. Ja. Dus de energietarieven, daar is wat aan gedaan met die subsidie. Minimumloon is wat verhoogd. Uitkeringen zijn wat verhoogd. Dus ik denk dat mensen ook echt wel zien dat er dingen verbeteren. Maar ja, dat wel te langzaam gaat. En dat zeker als ik nu naar de wegen kijk. Okay. Dat ik 2,5 jaar geleden had Uncobon zo'n actie waarbij ze in allemaal gaten een bloemetje neerzetten. Nou, als ze dat nu weer zouden doen, dan zouden alle bloemen op zijn. Want dat red je niet, er zijn te veel gaten. Ja. En dan even naar die regen van eergisteren. Ja, het hele eiland ligt onder de... Daar zit ik ook mee. We zijn een klein land. Onze capaciteit om te onderhandelen is miniem. Men onderhandelt uit het beste vermogen. Maar bijvoorbeeld die wegen, komt men nu achter... had men maar de hoofdwegen aan Nederland overgelaten... als een soort rijksweg of een soort provinciale weg. Nee, Nederland die houdt even de voet op de pas. Die zegt, u krijgt geld, zorg er maar zelf voor. Maar nogmaals, dan kom ik weer terug bij mijn volksvertegenwoordiger. Zeggen, luister, de realiteit is... Bonaire zou niet Rincon Playa en Playa Airport en Lagoon en de hele Zuid... dat kunnen ze niet. Kunnen we dus niet met elkaar gaan afspreken... dat die wegen dus overgenomen worden door Nederland... een soort rijksweg... voor een bepaalde tijd. En daarna, als ze eenmaal klaar zijn, komen ze terug naar het eiland. Wat is dan de filosofie achter? Ik snap het niet, soms snap ik het niet. Nou ja, Bonaire wilde dat eerst niet. Dat snap ik, dat wilden ze niet. Want ze wilden scoren. Ja. Als ik elke 4 jaar... Nee, ja, maar goed, ik denk ook wel dat... Nederland moet niet zeggen van... wij vinden dat Bonaire dat niet kan, dus wij gaan dat doen. Ze moeten niet opleggen. En we gaan iedere Bonaireaan die er staat aan de kant duwen... en we gaan die weg. Ja, dat moet je niet willen. Nee, dat moet je niet doen. Nee. Maar als de vraag van het OLB is van... we willen graag dat er een aantal wegen rijkswegen worden inderdaad... Dat dan niet het Koninkrijk, maar het Rijk... als in de Nederlandse regering in Den Haag daarvoor verantwoordelijk wordt. Het ministerie van Infrastructuur. Ja, daar moet je het over hebben. Weet je waarom? Omdat bij de Eerste Kamer... Dan moet mochten we niet stemmen. Maar hebben ze dus een constructie gemaakt... Ja. Dat we horen weer bij de provincie dan. Ja, en Bonaire heeft gewoon de doorslag gegeven. Er is gewoon, precies, dat weet ik ook. De verdeling in de Eerste Kamer zag er anders uit... door de stemmen op Bonaire. De 1 million question. Zou jij voorstander zijn voor een politieke evaluatie van de relatie?
Of ik als voorzitter... Ja, als paternotte. Als paternotte, ja. Ja, maar goed, het is ik kan niet altijd jou aanprikken als voorzitter, maar je moet altijd boven staan. Je kan niet namens omdat ik ook een beetje onpartijdig moet zijn. Precies. En dan, maar volgens mij moet je in ieder geval altijd openstaan voor het gesprek over de verhoudingen die er zijn. Ja. En er is nu een motie van Ronald van Raak. 2 keer erg geleden aangenomen. En we gaan nu op het Interparlementair Koninkrijk zeggen... die moet ook uitgevoerd worden. En die zegt... ga nou überhaupt kijken in het Koninkrijk... wat koninkrijkstaken zijn, wat landstaken zijn... of dat nou echt op de goede manier is verdeeld. Kijk, dat buitenlandse zaken, defensie... dat koninkrijkstaken zijn, daar hoeft niemand over te twijfelen. Nee. Moet je dat op gezondheidszorg? Die vaccins die nu worden uitgedeeld... Ja, in theorie is dat de verantwoordelijkheid van Curaçao zelf... Ja. Maar ja, dat had Curaçao natuurlijk niet kunnen regelen... dat ze nu al vaccins hadden kunnen hebben. Ja. Dus logisch dat het Koninkrijk dat moet doen. Ja, precies. Dus gezondheidszorg, maar ook justitie. Kijk nou hoe dat inderdaad is verdeeld. Ja, en kijk dan ook hoe dat tussen de BES-eilanden en Nederland is verdeeld. Precies. Oké. Ja, succes. Bedankt dat je gekomen bent. Het was een half uurtje. Je was weer messcherp. Ja, wat zei je? Je was weer messcherp. Ja, dat was de bedoeling. Als je voor een scherp interview komt, dan moet je hier naartoe. Ja, de eerste keer is kennismaken. Heel rustig. Maar goed, heel goed. Ik hoop dat je altijd bereid bent. We kunnen het ook met Zoomen nog een keer doen als het nodig is. Ja. Groetjes aan je Koninkrijkscommissieleden. Ja, ga ik doen. Morgen krijgen we vandaag de persconferentie, de slotconferentie. Ja, vandaag nog. Ja. Prima. Ja. Dank je. Turcos bon. Masje dankie. Ayo. A mi tacinha, a botacinha, y junto nos tacanabay, dilante, no lo olvida con lo que vocinha, nunca, otro poquita, no lo olvida con lo que vocinha, nunca, otro poquita, a mi tacinha, a botacinha, y junto nos tacanabay.